Uitzoomen. Ja, kijk. Gewoon best film. Ik ben Wouter, de cameraman, en ik ga jullie nou een klein stukje laten zien van het feestje, het afscheidsfeestje Ja. van Robin. Ja. Ik ben co-presentator. Ja, dit is Vincent. Dat is En dit is Tim. mijn hulp. Dit is ons huisdier. Dan gaan we nu beginnen. U ziet hier eerst Hans Schoenmakers. Dat is Hans. Hans zeg even hoi. Zeg maar even hoi. Hoi, ik ben Niels, ik ben een Kun je een Mogoltje nadoen? Wie? Een Mogoltje? Oké, dank je. Hier zien we Dorian, Niels en Rick. Hallo Dorian. Hey Niels. Oké. Die wordt een filmpje moet je even laten zien. En sommige dingen doe ik niet aan mee, maar het is hier wel een orde. Zoals je ziet. Dat was super fout, weet je wel. Dit is Rick en Anouk. Oh, wat een mooie kop. Oh. Ik zoom even in op Anouk's kop. Heerlijk. Hey jongens, weet je wat eigenlijk het beste is? Nou, lopen even verder. Ja, die is voor mij. Hier zien we, die ken ik nog niet, maar hij heet Michael. Michael is dit. Daarnaast zien we Raymond. Mark altijd met bier in de handen, zoals het hoort. Mark, high five. High five man. Hou van je. En dit is grote bierpullen. En dat kun je ook wel zien. Dat is vooral aan zijn buik. Mick komt toch nog eventjes langs. Hey Mickey, hoe maak je het houden? Mick is absoluut niet dronken. Robin, ja Robin, nou ben je tevreden over je feest jongen? Tuurlijk. Ja, ben je echt dat je zegt van nou ja, hier doe ik het voor? Hoi, sorry, ik had alleen een kind erop te nemen. Oké, ik ga weer verder man. Zo hoort het ook hè. Hier hebben wij, hoe heet jij? Ja, hoe heet jij? Ik Zo. Nog één keer, ik verstond het niet goed. Oké. En dan komen we hier bij Christian. Christian staat te praten met, hoe heet jij? Miranda. En Miranda. Hallo Miranda. Hallo. Hey, hier hebben we Niels weer. Niels houdt van Beppe, dat kun je zien. Alsjeblieft. Hey Ricky, hoe is het jongen? En eindelijk aan de Anouk. De Anouk. Fantastisch, kijk hoe wij te staan.